in dit glas water Nederland, waar ik mij steeds terug moet vinden naast de 80-wisten en demonstranten. Staat dit echt? Of zijn wij spoken, figuren dansen hand in hand? Gedurig in koud vuur ontstoken door woorden van doordamp. Ga maar bij dichter voeren kijken, hun taal, hun grond, vast in de hand. Hier blijft de werkelijkheid verdwijnen naast de grond. Toch zoemt en trilt het hier van krachten, huist hier het hart meer dan verstand. Van een begrenzend hoogtijdlang, mijn en dan nu mijn eigen gedicht, eerbetoon aan Adenhuis. Eerbetoon voor Adenhuis. De dag waarop wij hier weer samenkomen, een kaarsje branden in de duisternis, dragen wij ieder ons getuigenis onder het ruisen van oude bomen. Hun wortels groeien in geschiedenis, de kruinen bladeren in oude dromen, waartussen sappen door de takken stromen die ons beschutten in de wind. Zo staan wij hier bij, in stil gedenken van wie ons dierbaar zijn in ons is en wie wij onze schrale woorden schenken. Verbonden en gescheiden op de grens die hier zo voelbaar is van dood en leven, zijn wij met eerbetoon.